Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft een overzicht van de economische ontwikkeling in 2018 gegeven en ook de vooruitzichten voor 2019. Daarin staat onder meer te lezen dat volgens voorlopige cijfers het reële bruto binnenlands product van de Monetaire Unie in 2018 is gekrompen. Dat komt omdat de activiteiten in zowel de economie van Curaçao als Sint Maarten is afgenomen. Na een krimp van 1,7% in 2017 is het reële bruto binnenlands product van Curaçao met 1,9% gedaald in 2018. Verder registreerde Sint Maarten een forse economische krimp van meer dan 8% na een daling van bijna 5% in 2017. Daarboven komt nog dat de inflatoire druk in zowel Curaçao als Sint Maarten toe is genomen. Voor 2019 ziet men enig licht. Men hoopt dat de economie in Curaçao met 0,4% zal groeien. Voor Sint Maarten verwacht de bank een grotere groei, namelijk dat het reële bruto binnenlands product in 2019 met 2,3% zal groeien. De directie van Refineria Isra heeft voor vanochtend alle werknemers bijeengeroepen voor een informatiesessie. Belangrijk punt hierbij is om het personeel in te lichten over de huidige situatie. Zoals bekend ligt de raffinaderij al lange tijd bijna stil, maar ook over activiteiten die staan gepland voor de komende periode. Vertegenwoordigers van de vakbonden APRI en PWFC zullen de werknemers informeren over hun bezoek aan Venezuela. Onlangs bezochten ze daar de top van de PDVSA, want sinds dat het bekend is geworden dat de Curaçaose regering een strategische partner lijkt te hebben voor de periode na 2020, is het de vraag hoe PDVSA om zal gaan met de periode in 2019. Daarover zullen de werknemers vandaag worden geïnformeerd. De politie was gisteren duidelijk aanwezig bij de begrafenis van Vladimir Alberto. Deze motorrijder overleed onlangs tijdens een ongeluk op de Julianabrug. Tijdens de begrafenis waren veel familie en vrienden aanwezig. De politie had aangegeven dat ze de orde wilden handhaven. Uiteindelijk zijn 2 motoren in beslag genomen omdat de papieren niet in orde waren. Het Curaçaose Toerismebureau heeft voor wat betreft de maand november een groei van 11% gemeten voor wat betreft het aantal toeristen dat als stay-over kan worden gekenmerkt. Het gaat erom om 4000 mensen meer die in vergelijking met vorig jaar november op Curaçao verbleven. In totaal gaat het om 37.602 toeristen die op Curaçao kwamen. Vanuit Nederland komt nog steeds de grootste groep toeristen, gevolgd door de Amerikanen. Ook zijn er nog steeds veel Colombianen en Brazilianen en viel de groei van het aantal Duitse toeristen op. Dat is een gevolg van de nieuwe lijnvlucht van Condor uit Frankfurt. Al enige tijd is in Scharlo te zien dat veel Venezolanen spullen daar verzamelen om terug te kunnen sturen naar hun familie. Vooral rond de kerstdagen en het eind van het jaar is het erg druk. De douane heeft de afgelopen tijd veel gecontroleerd omdat er gesproken wordt van spullen die illegaal worden verstuurd. Op de beelden is te zien dat er nogal wat mensen naartoe komen omdat ze hun familieleden in Venezuela willen ondersteunen. De Curaçaose bokster Jemima Betrian werd gisteren in het zonnetje gezet door Curabox. Ze ontving een plakkaat voor haar goede prestaties in 2018. Al haar ogen zijn nu gericht op de Olympische Spelen in 2020. Jemima Betrian heeft tijdens het laatste WK boksen een bronzen medaille gehaald. Jemima was eerder actief als kickbokster, maar maakte de overstap naar het boksen. Ook in die categorie deed ze direct erg goed. New York is donderdagavond niet aangevallen door buitenaardse wezens. Daarover waren heel veel mensen aan het speculeren. Vooral op social media werden beelden getoond van allemaal blauw licht dat boven de stad te zien was. Dat licht was afkomstig van een brand bij elektriciteitscentrale ConEd in de wijk Astoria in Queens. Daarbij is een transformator ontploft. Het vuur is onder controle en gewonden zijn er niet gevallen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer. Vida. Tayeng di pregunta y yen di reto. Nos turque crece. Nos turque un millón mañana.
vida também tem de oportunidade. Nossa atitude e nossa ação de hoje está determinando nossa vida de manhã. Bang duna, tur dia é melhor que cada de nós tem de nós mesmos. Bang optimista, bang comprometer, bang determinar. Passou, dedicação, coragem e perseverança te dá uma esperança e te traz caminho para êxito. Milhão amanhã te começar a hoje. Milhão amanhã te começar com a bo. Gerencia de Refinería Isla te desea Pueblo de Corzao y tu trabajador de Refinería Isla en particular, feliz Día Nandi Fiesta y un próspero 2019. Refinería Isla, con corazón pa comunidad.